Een superster is ze, behalve in eigen land. Chopi Fatta woont hier in de polder en kan zich daar vrij op straat begeven. Maar in het Midden-Oosten is deze zangeres ongekend populair. Een Koerdische die hier al 24 jaar woont, brengt honderdduizenden mensen in vervoering met haar stem. Weet u wie dat is? Nee. Geen idee. Echt niet, nee. Nee, totaal niet. Ik heb geen idee wie dat is. Nee. In het Midden-Oosten is ze een superster en kan ze nauwelijks over straat. Maar thuis in Noord-Holland kent niemand haar. Stel dat we nu zo in Irak over straat zouden lopen, wat zou er dan gebeuren? Een mensenmassa. Foto's, handtekeningen. Kinderen, ouderen. Het komt allemaal op je af. Dan zouden we niet zo rustig kunnen lopen. Nee, nee. Chopi Fatta, onder andere in Koerdistan, Turkije en Irak, geeft ze concerten waar honderdduizenden fans op afkomen. Inmiddels heeft ze 5 cd's op haar naam staan. De Koerdische Anouk, zo wordt ze ook wel genoemd. Maar thuis is ze gewoon Chopi. Je hebt een hele beroemde zus, maar niemand in Nederland weet dat. Klopt. Hoe is dat? Vreemd eigenlijk. Op het moment dat je dan naar Koerdistan gaat, je stapt het vliegveld uit. Tenminste, het vliegtuig uit op het vliegveld. Dan staat er alweer een rij mensen om een foto te maken. En op straat volgen de mensen er. En ze moet altijd ook wel bewaakt worden. Ja, dat is wel vreemd, ja. 26 jaar geleden vlucht de vader van Chopi met zijn gezin uit Irak voor het inmiddels verdreven regime van Saddam Hussein. Hij werd met de dood bedreigd. Ze vertrekken naar Nederland op de dag dat Chopi 3 jaar wordt. Niemand mocht het weten dat we gaan vluchten. Het was levensgevaarlijk. En we hebben het verjaardag toch gevierd met een taart en tranen. Dat je voor de volgende dag alles verlaat. Wat je hebt, wat je opgebouwd hebt. Wat je om je heen hebt. Wie je om je heen hebt. Ik ben begonnen met zingen eigenlijk al van kleins af aan. Mijn vader die had een heel groot archief meegenomen. En dat waren dan 200 cassettebandjes met Koerdische muziek. Dus steeds, wanneer we thuis gezellig samen met de familie waren, ging er weer zo'n cassettebandje in de stereo. En dat was, ja. Dus ik ben eigenlijk opgegroeid met Koerdische muziek. De oude traditionele muziekvormen. Maar ook echt de Nederlandse muziek en de Westerse muziek. Rond haar 16e wordt duidelijk dat haar ongekende zangtalent serieuze vormen gaat aannemen. Ik kreeg voor de eerste keer toen ze op het podium stond een kippenvel. En ook een beetje tranen. Toen zag ik de reactie van het publiek zo leuk was. Wauw, er zit iets in. Dus wij moeten eigenlijk haar steunen. En er zit wat in. Ze gaat op zangles waar druk wordt geoefend met populaire westerse genres. Maar het bloed kruipt waar het niet gaan kan. Ze zingt het liefst oud-Koerdische liederen. En dat doet het goed in het Midden-Oosten. Ze groeit uit tot een superster, maar wordt opeens voor een optreden geweigerd in Syrië, omdat ze daarbij een eerder optreden het woord Koerdistan in een lied had gezongen. Achteraf schrik je er wel van. Ja, het is echt van, ik heb echt iets fouts gedaan blijkbaar. Maar op het moment zelf, dan zie je echt iedereen heel blij worden en springen en dansen op dat nummer. Dus dan heb ik zoiets van, ik doe het lekker gewoon. Weet je, ik kom uit Koerdistan. Ik heb respect voor alle andere landen en culturen. En maakt niet uit wat je bent. Ik vind alles best, maar respecteer mij dan ook om wie ik ben en waar ik vandaan kom. Paran, paran. Ik denk dat mensen in het verleden wel eens behoorlijk negatief zijn geweest over Koerden in het algemeen. En bijvoorbeeld van Koerdistan, waar ligt dat dan? En bestaat dat wel? Volgens mij niet. Weet je wel, een beetje uitlokken. En dan zie ik mijn zus en denk van ja, zij zet het mooi wel even op de kaart. Dus daar mag ik echt wel trots op zijn. Hallo. Zo, nieuwe outfit. Ja, even omkleden. Hoort erbij. Nou, muziekleraar, wat binnen. Nou, top. Gaan we even naar binnen. Ja, gang. Anderhalf jaar lang kreeg Chopi zangles van Kees de Bruin.
Nu, na 16 jaar, ontmoet hij zijn inmiddels bekende pupil opnieuw. Hallo. Hi, Choppy. Dat was een tijd geleden. Jongen. Hey, hallo, Kees. Jongen, ben jij hier veranderd? Wow. Had u dit ooit verwacht dat dit zou gebeuren? Nee, helemaal niet. Je denkt dat je leerlingen opleidt in de genres die je kent. En als dan iemand een hele andere kant op gaat en daar ontzettend goed in wordt, nou, dan kan je er alleen maar ontzettend trots op zijn hoe dat zich ontwikkeld heeft. En natuurlijk wordt een all-time favorite nog even ingezet. Het was ook altijd mijn droom geweest. Maar ik heb ook ooit zelf gezongen op het podium. Maar toen was hele andere omstandigheden. Iedere familielid ging mee bemoeien. Of het mag of niet. Voor een meisje op het podium staan om te zingen. Toen heb ik niet doorgegaan. Maar als ik nu Choppy zie op het podium, zie ik ook een beetje mezelf in haar. Zie ik, wauw, ik ben trots op haar. Ik kon niet heel ver gaan, maar Choppy gelukkig doet het. En sinds kort in het Engels. Zonder haar Koerdische roots te verloochenen, wil ze nu ook Nederland en misschien wel de wereld veroveren met haar muziek. Een superster in het Midden-Oosten, maar met vriendinnen thuis in Nederland om een voor ons onverklaarbare reden. Dat heerlijke grijze weer. Nou, ik vind het geweldig. Sommige mensen kijken me echt aan van, nou, een zonnetje misschien, dat kan ook geen kwaad, maar ik vind het echt heerlijk.